En zo luidt de bregen er van een mooi bij. Er is geen beweging in te krijgen. Moteurs binnen wel druk dwaande. Lagers worden vervangen en hydraulische systemen trommetten. Maar nog gilt is de oorzaak net voen. Mogelijk is de bregen verwarmen door de hitte. Maar ik daar wordt nog in de nachtelijke uren onderzoek naar dien. Voor het verkeer is het lastig, als die ene bregen die nog wel werkt het iepen giet. Want dan staan er vlug files. Ja, maar ja, het is Holland. Hè. In de winter hebben de treinen vierkante wielen. En in de zomer gaan de bruggen niet meer open dicht omdat ze geen rekening houden met uitzetten van metalen. Ik weet niet wat ze doen. Ook de skipveert had hinder van de stikkende bregen. Alleen op de eerstelijke trokgang van de Lorensloezen kan broekt worden. Al met al een vervelende situatie, vindt ik de bregenwachter. Het is voor de mensen die onderweg zijn en die ergens naartoe moeten, is het gewoon vervelend. Maar er is nu geen oponthoud. Dus mensen die denken van ik moet die afsluitdijk over, laat ik het maar niet doen. Dan zegt u van het valt wel mee. Het valt wel mee. Het is gewoon druk omdat de brug dicht gaat. En dan lijkt het lijkt drukker. Kilometerslange files binnen van de maand nog net. Maar van het weekend is het nog elke dag een drokker op het dik en het wetter. En dat zal meer vertraging opsmieten voor het verkeer. Als de resultaten van de meetings die Rijkswaterstaat net goed uitpakken, kan de oorlast echt nog wel eens langer worden als ons nijwieke menje. Nou ja, kijk, het is technisch. Die geven alles aan markeren. Ja. Het preventief onderhoud, dat doen ze niet meer. Ze wachten gewoon tot het stuk gaat en dan gaan we het onderhouden. Dat is de nieuwe tijd. Hè.